Het belangrijkste manuscript van de Friese literatuur lijkt bewaren in Oxford. Schreeuwend door een man uit Bolzert die het heeg in oorlog stier bij de grote dichters van zijn tijd, maar ik trof een water grut leed. 350 jaar na zijn tragische deer zoeken schreeuwers, jongens en wetenschappers naar de beschutting van de man die het Fries zuiver eigenstandig van de ondergang redden heeft, maar bij het grote publiek nooit echt bekend werd. Een ramp hier is het verbolzerd, 1656. De pest hel het snoeihut uit. Die familie die het sparren bloot. Ek net de familie van de man die dan als jongen werd was de Vondel of Constantijn Huygens van Friesland. De pest docht net om klassejustitie. Hoe komt het met Gisbert Japeks? Hij verliest een peer been. Kun je dan nog wat fleurige verhaaltjes vertellen over cabareteske boeren en de skintmen van het platteland? Je zou wel een verdriet verwerking krijgen. Het hele gezin wordt uit elkaar regen. Op in je naai sterren al zijn been. En ik zie vrouw zeiken. Zeiken dat hij nog eens zo'n prachtig levensvers wil maken hier. Mijn het, dat trillt me. Het is een rooi. Mijn liefste wobbelke. Mijn zwietste wobbelke. Mijn wutste wobbelke. Het beste mooi. Het is de bekendste tekst van Gisbert Wurden, Wobbelke. Maar hij doelde eens op zeiken, zijn vrouw. Mijn het, dat trillt me. Het is een rooi. Roel Slofstra helle het naar eeuwen uit de coulissen en zet het voor het eerst op plaat. Het beste mooi, het beste mooi. Je maakt het melodie maken. Ja, dus het is net de oude melodie die ik zong. Nee. En de tekst, is die wel oorspronkelijk nog? Ik ga zo vol mogelijk proberen om hem in de oorspronkelijke uitspraak te zongen. Maar hoe werkt dat dan? Want je pakt dan een tekst van 400 jaar geleden. Ja. Hoe inspireert dat die dan zeg maar, om daar nou mee aan de gang te gaan? Want het is toch een tekst die begrijpen wij net terug meer. Nee, maar je maakt toch best wel wat, vind ik, historisch op een cd zetten. Hè? Gisbert, ik is net omheen. Dat is een van de eerste versies die dus Friese teksten schreeuwen had. Lierteksten dan. En dat mij inwerzen net lezen. Maar wat maakt het dan een tekst, een goede songtekst, zeg maar, zoals Wobbelke? Nou, Wobbelke, omdat het... Roltje nooit het de muziek schreeuwen. Ja, ja. Maar de tekst en de muziek is een eenheid. Dat past precies. Ja, want hij is hartstikke verheerlijk, die jongen, hè? Ja, en dat ik vind wel dat, misschien had men hij een soort jeugdmoment gehad, want hij dacht, ja, dat had ik ooit gehad. En had er toch een fleurige melodie eigenlijk op maken, hè? Dat vind ik toch... Maar dat zou de tekst ook al. Als je de tekst luistert, dan dat die smoor verheel is, dat spat er al. Of het die taal zelf een bepaalde tijd? Ja, ik nog. Eigenlijk is het gewoon een hele mooie taal. Het Fries is een klankrijke taal. Het Fries zit vol met uitdrukkings die in een orentaal net hast. Dat is het mooie van het Fries. Dat heeft ze volle mogelijkheden. Ja, en ik geloof dat vooral de klankrijkdom van het Fries een groot voordeel is, om dat te nemen ten opzichte van het Nederlands. Ja. Door die Brutse klanken. Ja. Dus het Fries heeft meer mogelijkheden, puur technisch dan, als het Nederlands. Dat is het mooie van het Fries. Nou ja, dat vind ik droom en dream. Ja. Het woord dream, dat ken ik in het Fries van alles mooi. Ja. Door die prachtige wendingen in die klank. En in het Nederlands wordt het streed, die O. Ja. En de kerst het as is, of A, of het is een O en dat is mute. Ja. En dus in het Fries ken ik met het woord meer als in het Nederlands. Ja. Dat zullen meer woorden wezen. Als nou Schubert of Schumann vertelt in het Nederlands,
Ja. En vertelt ze Ja. het Fries, dan weet ik precies wat het mooiste is. Maar dat zou je wel eens Fries. Dat weet ik wel, dat is de beheining, maar dat is mijn beheining natuurlijk ook wel. Maar ik weet zeker dat het meer muzikaal mogelijkheden houdt. Ja? Ja, absoluut. Ja, dat denk ik. Schubert, Jean maar in het Fries gezien het Hollands. Wat? Ik ken het eens. Hoe zou ik het ooit? Dat Fries komt net zo meer volle dichter bij de kern van zijn lied dan dat het Nederlands komen kan. Dan bloot dat toch weer een soort cabaretesk geheel of zo. Patke mij zwiert doet, patke mij zwiert doet, patke mij zwiert doet. Of ik ben deer, of ik ben deer. Deer. Dus krijgt dus nou, voor schreeuwen in het Fries ken je net Libje. En dus is Giesbert nog altijd squalmaster hier in Bolsert. En hij is vastjonger, hier in deze Martini-kerken. O Heer, us Heer, dit alle dingen bieden. Wat is jouw naam, gret door heel de ieder. En daar valt de kerk in. Ja, dat hoop je dan en dat zal Giesbert ik hoopt haar, denk ik. Ziet de kerk voor? Was het wel rekening? Ja. Werden we er eigenlijk een vastjongen nodig? Toen we er, denken wij, nog net een warrel. En dan moest hij dus, man, hij joeg hemzelf, misschien de toon wel om, maar een blokfluit, zat ik het nou die. En ja, dan zong hij, denk ik nog wel voor, want de psalmen, ja, die waren als in het Gregoriaans, die waren strofisch, dus dat waren gewone lieden. En het weer de bedoeling van Luther en vooral en Calvijn, dat de meesten in kerken ook zongen zongen. Dus hij was een soort gongmaker wezen voor het zongen in de kerken. Hij heeft heel wat van de muziek betjeurd, hè? Ja, Maar heeft die muziek hem ik verder geholpen, zeg maar? ja, dat is zeker zo. Het is zo dat als een tekst een meldij krijgt, dan krijgt die tekst eigenlijk zijn werken. Er waren een heel soort lieden die waren verspreid door heel Europa. En die kwamen met name uit Engeland, uit Italië, uit Frankrijk, uit Holland, Vlaanderen vooral. En die kwamen zo in Friesland terecht. Dus Giesbert had weet van die meldij. En hij weer muzikaal, dat kan je zo wel nagaan in hoe hij de syllaben verdeelt in de zin. En hij had dus witten van hele mooie wiskes. En die had er uitgekozen om zijn tekst te verspreiden, zeg maar zeggen. De Bingwaters zeiden van ja, dat wij hem zo bijzonder vinden, dat komt omdat hij in de 19e eeuw eigenlijk omheen treuren is toch een paar mensen die hem voor hun eigen kerken sponnen. Ja, nou, misschien ben ik wel zo in. Ja? Ja, ik ben wel wat een romanticus. Want ik vind het wel heel bijzonder dat hij, ja, als een van de eersten ontdekt hoe rijk uw eigen taal is. En dat hij daar dus, dat zijn leert, dat hij gedichten maken had en lieten heel klankrijk om zien te laten dat uw taal opboksen kan. Zijn het Hollands en zijn al die andere talen die het om ons heen lezen. En wij broeken als romantici, broeken we hem dus als een soort van icoon om te zeggen van nou, zo zou het eigenlijk moeten. Ik ben hem dankbaar daarvoor. Ja, ja.
Muziek, en dan vooral de kerkelijke muziek, krijgt een heel iets wichtiger plak in het leven van Gisbert. Maar ik het jongens zelf krijgt er meer en meer in de besnijing. Net het steile, strenge Calvinisme dat je van huis uit mooi kregen hebt, maar een meer innerlijk, zuiverhaast evangelisch soort. Ik schuld toch voor altijd onouder worden. Het is onmiskenbaar dat hij dus psalmen berijmen gaat. Ik religieuze, politieke, Franse traktaten vertalen gaat. Net alleen maar, ik wil levensverhaal. Dus je moet net denken dat er dus totaal, laten we zeggen, in het geloven bedaren is. Maar dat er een verinnerlijking is, dat is duidelijk. Dat is dus een zaak van het evangelie, dat is een zaak van naastenleer, een zaak van barmhartigheid, van zondebesef. Volle innerlijk belebben geloof. Dat spreekt hem mooi. Dat spreekt hem mooi. Wat wel aansluit bij andere kanten van zijn wezen natuurlijk. Ja. Jou voor uw zonlonen, voor uw stress, uw wol en wee. Jou voor uw zonlonen, voor uw stress. Het muzikale zeilschap Capriol werkt het graag met oude teksten. Ik mag Gisbert Japeks binnen zo'n slag gaan. Jou wat wij verlangen, jou in redigens jocht en vrij, jou ze voor in dracht in uw slag. Dat is het lied Vreebeeën. En dat heeft Gisbert Japeks gepubliceerd in zijn boek Friese Riemenarijen. Ik meen dat het is in 1668. En die tekst die gaat dus over de ongelooflijke behoefte die mensen in die tijd gehad moeten hebben aan vrede. Want het was zo tegen het eind van de 80-jarige oorlog. En men had gewoon schoon genoeg van alle geweld. Vrees op ieder wederspan. Let die prachtig vrede, moet je het eerlijk duidelijk riool. Let die prachtig vrede, moet je het eerlijk duidelijk riool. Het ondersteunt elkaar heel erg. De muziek ondersteunt de literatuur, maar omgekeerd eigenlijk ook wel, denk ik. Ja, wederzijds. Ik vind het evenwichtig als literatuur. Ja, het is liedteksten, dat is eigenlijk al literatuur. En dan doe je direct nog wat mee voor een breed publiek. Oors dan maak je een boekkeepje. Ja, nou kunnen mensen gewoon jaren. Jou is om us heen, maar us borg het nijste vol. Jou is om us heen, maar us borg het nijste vol. Doordat je bij de muziek, wat wij dus doen, allerlei invloeden ook uit deze tijd kan laten klinken. Hè. Dus het basismateriaal is oud, maar we gebruiken allerlei verschillende muzikale invloeden. Daardoor is het voor de mensen in deze tijd ook weer veel makkelijker toegankelijk, denk ik. Dat het daardoor dus ook die oude teksten weer meer duidelijk worden voor hun. Hemel op hier de gouden vrede. Hij wordt het algemeen dus voorgesteld als een dichter van het platteland, over die keerspraken tussen die gewone mensen. Maar dat is dus heel oors. Het is het verkeerde in de ruimte van die Neo-Latijnse dichters, die het meest in het Latijn dichten. De rectoren, de juristen, dominees. Om nou dus wat chantelitten van de geleerde kant van Gisbert, die te volle dus
vergeten is, bijdrukt. Ja. En daarvoor kies ik dan een gedicht dat ik het handschrift van overlever is. En dat zit hier in dus een map, Brunsveld. Het gaat over de wedstrijd tussen Pan en Apollo. Dat is een mythe uit de Griekse fabelwereld. Het verhaal is dat Pan, die speelt op de panfluit. Dat is een element van deuntjes, van verboren deuntjes. Pan weer de herdersgod en Apollo weer de oppergod. Dat weer de grote tinker en de grote keusner enzovoort van die wereld. En dan zei Pan dus, ik ken mooi muziekmaatjes doen. Nou, dan is een wedstrijd, jongen. Pan, de plattelandsdichter. Dat is aan Gisbert. Dus quasi beskieren stelt Gisbert me op. En als Brunsveld is dan Apollo. En dan is het gedicht wel begrepen of het naar voren leest. Dan zwaait dus Pan, Apollo, Brunsveld dus, alle lofta. Die keer volle beter dicht zien. En dan komt dus die identificatie van Gisbert zelfs als Pan en Brunsveld als Apollo. Pan, herke toe, dat Brunsveld bij mij wie, naar het geestglad lood van Lille, Loete en Lier. Dit kort hier, dat is dus Pan zelf, dit is Apollo. Die eren mij beskammen, die jedder mij beskammen. Ook wiekje, ik doekje, ik skoelje, ik zwaai. Dat er aansluit bij die klassieke dichters, dat er daarop varieert, dat neemt me mooi geleerd wordt inventio. Dat is de keus om een bekend gedicht, hield ik van de Schilderkeusprocedure, te variëren op een oorgeval, maar dat ik van toepassing is op het algemeen bekende verhaal. Daar voelt men dus in de Zandje Nieuw, eigenlijk, daar meet men de gruttens van de kunstenaar. Je moet dus weten dat het publiek dat het werk leest, dat die schilderijen zeer, of dat die gedichten leest, die koer die klassieke gedichten, die bepaalde Apollo, dit is een simpel motief, maar weer vol ingewikkelde motieven die Gisbert broekt, ik uit de Griekse mythologie, die koer die wist dus, dit is het. En die wist ik dat wat Vondel ervan maken hier, en die wist ik wat Hoofd ervan maken hier, en wat Huygens ervan maken hier, want alle jaar dichten ze op diezelfde motieven. En dan kwamen ze elk maar een eigen invulling. En Gisbert komt en ik maak een eigen invulling. Die maken er dus van. Brunsveld is Apollo, ja. de god van de dichters. Maar had je dat ze dan, joh, je kon daar hier meer te wonen, maar die grutten? Ja, natuurlijk. Dichtkeuze. Het wie een wedstrijd. Het wie emulatio. Dat is een oor eerst dat in poëzie stelt wordt. Wetiver. Poëzie moest dus wetiveren, maar bestaande voorbeelden. Oh ja, want het is de bankjes. Een dichter is nooit los te zien van het tijdrek dat er hem in beweegt. Die oerduistere schreeuwers kennen misschien hakt dat ziek en ik wel, maar pak het weer heel oors om als een zondje in de eeuwse dichter. En we zullen de presentatie van haar bundel Rede Trierlees. Ik was disse, Sigrid Kingma. Zij is 27 jaar en debuteert met haar dichtbundel Rede Trierlees. Ja, het is zover. En ik ben al 2 dagen net te broeken, want ik ben op van de zenuwen, maar... Ik vind het ook rustig spannend en het is best wel dom, want ik zie wel vaker een podium, maar dan is het even los. Maar wat als ik een t-shirt plet? Als de meid die het zinnen komt, split en de pitjes zit je in die achtertuin. Jonkende maaienblommen, krijg dan maketten of dikke tommen? Wat als toe een ierpel snijst, de plakjes op een kruisbijplant lijst? Krijgen wij dan kroepelhintjes als ierbijen? Zo raar hebben wij je maar bevat. Maar tunkje is een vak apart. Prachtig. Dank je.
Ben ik benijd van hoe kom je nou tot zo'n gedicht? Waar begint dat mee? Ik begon mij wat als ik een touchet plet. En dat zag ik voor me en dan die pitches eruit. En daar maak ik eigenlijk de eerste 3 zinnen van. Maar ook, nog eventjes, hoe komt het op die eerste zin? Want het begint ergens toch mooi? Dat komt gewoon in je op. En ik vind touchet een heel mooi. Ik kom uit de Waarden. Ik vind touchet een heel mooi Waards eigen woord. Is het? En dat wil ik graag, sperzieboon. Ja. Dat wil ik graag broeken. En dan kom je touchet, plet en dan zie je de klanken er wat bieten vinden. En dan jonkende maaienblommen, dan heb je helemaal dat meitidsgevoel. En die maaienblommen die haak ik uitzocht omdat je daar mooi mijn woordje kennen. Die M die broek ik maquetten of dikke tommen, dat riemt dan weer. En dan maakt je er wat absurds van. Hey, hoe komt een jonge vrouw als jij er om in het Fries gedichten te maken? In de eerste plaats, waarom wil ik dichtje? Dat is net per se omdat ik dat wil, maar daar ga ik al omstreden. Ik bedenk dingen en soms dan ga ik een heel mooi woord en dan bedenk ik daar een zin bij. En dan, dichtje komt heel natuurlijk. En waarom in het Fries? Omdat dat de taal is die mij het nijst is. Dus ik ga een heel grote gedicht schrijven over de sociale media, de internettijd en de gamewereld. En ik had net van niks een Mario jurkje ontjoerd. Nou ja, wat ik net weet, zag ik net. Wat ik al zag, snap ik net. De zombies op het station. Betjoend door glimkende glasjes. Wat ik snap, zag ik net meer. Veensen in het verliezen. Zelfs mijn dromen worden verwaarden. Ik dream nou over steampunk en strategy spultjes rond te reizigen in roleplaying games. Massa's mensen die nachtenlang nering vinden in sociale media. De jeugd bouwt massaal een kathedraal. Ik snap het net. Ik snap het net. Ik speel je het spul. En weer zombie mij. Ik weet dat ik Fries gestudeerd heb en dan kon je ongetwijfeld Gisbert Japeks net als mij zien. Ja, daar kun je net omheen. Nee. Als je het met Fries behandelt of de Renaissance behandelt in de Friese geschiedenis, dan kom je Gisbert Japeks zien. Ja. Hij is vergelijkbaar met Constantijn Huygens. Constantijn Huygens, je komt zien dat je Nederlands studeren, maar feitelijk weet net niet meer wat Constantijn Huygens is. Zo schreeuw Gisbert Japeks feitelijk ik. Ja. Als het naar Sjost, het is wel aardig. Er zitten heel veel mooie stukken tussen. Ja. Maar het is net zo dat ik dat nou heel bot op weer schat. Want of vies het maar een flirt schreeuwen. Nou, juster dacht ik toch van, ik eigenlijk wel het werk van Gisbert Japeks in de kast lezen. Ja. En ik weet het net eens zeker. Misschien dat het nog in een doos zit. Ja. Ik zal het wel hebben, maar ik ga mij zijn werk persoonlijk net zo vol. Het loopt net op die nachtkastje. Nee. Als we nou vooral gaan naar deze tijd, hoe staat de Friese literatuur ervoor? Is die krachtig genoeg? Is er genoeg potentie? Er wordt genoeg schreeuwen en er wordt ook genoeg van kwaliteit schreeuwen. En ik vind dat mooier is als wat er een heel skoftlin schreeuwen is. Wat zie ik het naar eenheid, zocht overal, treedt lezen verbinding. Polstak, het selfie-stak. Waar het beweging in beeld vastlezen wil, teken het streken en wit. Dat lien wiskundige concepten binnen. Dat werkelijkheid aan het voorschilderen lid. En dat het mooiste in de brood, eerst een hart in het grijdelaan, dan een goed Skype-peteer en morgen een zwart-wit foto is uit Memmes online album. Zo skarrelen we in uw construeren eenheid om. Lees u zelfs onder het infuus. Het is een raar spultje voor een vreemd eer. Maar we houden vast. Met klam. Ja. En zo baan Gisbert hem
al schreeuwend een paar troch het libben. Dat privé net licht is, maar dat hem wel erkenning brengt. Zo vallen zelfs dat hij in 1644 bezitten krijgt van Franciscus Junius. Een Nederlands-Engelse taalgeleerde die het onderzoek docht naar de overeenkomsten tussen het Nederlands, het Fries en het Engels. Dat hij kreeg bij Gisbert uitkomt, kwalijk 4 jaar nadat hij zijn eerste werk Friese Tjerne uitbracht hier, betekent dat Gisbert dan allemaal mee onzin is in de letterkundige vraag. Junius wil alles weten van Gisbert over de Friese staveringen en grammatica. Hij schreeuwt teksten door en neemt werk maar in Engeland. En dat is cruciaal voor het voortbestaan van Gisberts werk in Us onthoud. Zoals ze later blijkend van. Maar daar kom ik nog op waarom. Ja, maar dat zou ik niet meer. Maar eerst even waarom nu Wobbelke. Hoe zou dat klinken als een joer duister geleerd schreeuwen ermee aan de slag keert? Mijn het dat trillet mij, het is geen rooi. Mijn het dat trillet mij, het is geen rooi. Mijn liefste wobbelke, mijn zweerste wobbelke, mijn woedste wobbelke. Wat bist zo mooi, wat bist zo mooi. Veel aan krullen leeft wat mij dat. Veel aan krullen leeft wat mij dat. Mijn gouden engelke, mijn gouden engelke, mijn gouden engelke, do bestient het. Do bestient het. O, het ontvlucht me bij de mineren terug. O, het ontvlucht me bij de mineren terug. Ja, het rent uit mijn dij, ja, het rent uit mijn dij, ja, het rent uit mijn dij. Als ik die sjoeg, als ik die sjoeg. Maar bij die wijze mijn zweerte dier, maar bij die wijze mijn zweerte dier. Of ik met sterren leer, of ik met sterren leer, of ik met sterren leer, dat zinkelt weer, dat zinkelt weer. Help leven listen me zo kweer, help leven listen me zo kweer. Patje mij zweerte tuut, patje mij een zweerte tuut, patje mij een zweerte tuut, of ik ben daar, of ik ben daar. Mijn het dat trillet mij, het is geen rooi. Mijn het dat trillet mij, het is geen rooi. Mijn liefste wobbelke, mijn zweerste wobbelke, mijn woedste wobbelke, wat bist zo mooi. Wat bist zo mooi. Hast er een lied bij? Ja. Vreemd genoeg bleef Gisbert fanatiek schreeuwen, maar joeg hij naast in debuut Friese Tjerne neer weer een bondel uit. De Friese Tjerne is het enige boek dat tijdens zijn leven verschijnde. Nou ja, helemaal vreemd is het nou ik weer net, want een Friese gedichtenbundel verschijnt joertedij ik in een oplage van amper 100 stuks. En dat wie in de zontje die eeuw net oors. Dus het is onnemelijk dat Gisbert, hoewel verneemd schreeuwer, net genoeg publiek hier om zijn bondels uit te gaan. En dus vet het er het plan op om alles wat er ontnoten bij elkaar schreeuwen het te bundelen in één boek. Het sammelwerk van Gisbert Japeks. En het zal heten Friese Riemelarij. Hij wordt erin aanmoedigen door de historicus en uitjouwer Simon Abbes Gabbema. Want die zal het boek aanstik op een merk brengen. Daarvoor wil Gisbert al zijn werk herschreeuwen. De schreeuwwijze hier er allemaal zelfs uitvinden moeten. Dus er zit ontwikkeling in, troch de tijd hinnen. Dat moet standaardiseren worden. Van 1663 af schreeuwt Gisbert niet nijs meer, maar zet hem tot deze drege klus. En het boek komt er. Sjoch, Friese Riemelarij. En de eerste uitgave is van 1668. Maar Gisbert is er net bij. Er is iets vreselijk misgegaan.